Intro, intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Moment overleefd. Yo gasten, we zijn er weer bij de Spleksplint nieuwe vlog. En weer het West-Vlaams te doen van eerst. En waar je staat te zien, sta ik hier met mijn auto, met Nederland. En ik had gezegd, er gaan meer filmpjes komen van Nederland. Kijk wat dat er daar staat te blinken. Haha, goed nog met Nederland. Met de beste van je, als ze ook naar Nederland komt. En we gaan er een filmpje over maken. Hey, het is een farm kraam, hè. Een 320 met een chargebus, maar zonder middendemper. Dat maakt een beetje kabel wel, gasten. Dat we het zelfs eens laten horen, hè. Ja, kijk, ook een chic spel, hè. Kijk, je ziet wel, BMW. Ah ja, toen de eerste Mercedes staan, dus kom, daaraf. BMW. Kijk, ook zo'n gewone zandjes. Oh, dan hier, ik heb proberen te filmen, hè. Oei, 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 oei. Hopla. Kijk, ik hier zitten, wanneer ik rij, zo'n heel professioneel BMW. Passeren nu twee velos achter. Kijk, hopla. Aan full speed zijn ze toen, hè. Wat hij nam ook, ja, ook een M-textuur van echt. Wat heb je nou met je kabel weg, gast? Kijk, maar hier kan je dat interieur proberen te filmen, zeg ik. Ook zo'n M-textuur, wat zit er hier nog allemaal op? Een kilometerteller, een toerenteller, ja, dat zal overal een beetje op zitten. Zie je, kijk. Ah, hier, dat vind ik schoon, hè. Dat wil ik ook. Ik ga dat goed. Ik ga dat nog een keer schoon van hem. Kijk, en een achterbank, hè. Ja. Eigenlijk hebben we een beetje de standaard ding van een Piddernoot, twee zetels, een achterbank, een steur, vier wielen, ja, wat heb ik nog? Ah, kijk, rutewassers, kijk ik hier zijn. En ja, ik kan al zo mooi op mijn vinden. En dan een velo. Allee, Flip Soubert! Dat was Flip Soubert, gasten. Ja, kijk, hier, dat vind ik enorm schoon, hè. Hier is een M-logo. Nu ja, goed, wat, hè. Allee, we gaan toen overstappen naar het volgende scène. En dan ook, ja, dat kraam naar route steken. Maar ja, ik ga een beetje zeer zijn, want hij is alweer nog een velo, maar moer dacht ik. Hij draait aan de andere kant. We gaan toen laten horen dat spel hier, dat ook een 6-cilinderlijk van ik. Een 2 liter. Ik ben curieus. En Gidder, allee, tot ziens. Nee, zelfs, ik heb een micro geïnstalleerd, hier van boven. Je kunt dat dus niet zien, maar iets wat. We gaan dan hier route draaien, we gaan hier goed filmen, hè. Hopla. Oei. Hoor je er af? Voilà. Een school lawaai, heb ik aan huizen. En dan zo, een lichte bus op het einde. Hey, ik vind dat machtig, hè. Ik vind dat echt machtig, hè. We gaan nog een keer filmen, en ik zou er zo vlak in, dan was het nog verhast. Had je nou weer een Flip Soubert? Allee, allee, allee. Ja, en nog een keer huizen. Ja, het is goed, anders wordt het me niet op de camera. Oh, ja, ik moet zeggen tegen mijn maat dat hij zijn kraal moest stellen leggen. Hij ging er niet meer horen. Enfin, we gaan dat ook nog even filmen. Als hij een toertje rijdt, of ga je er toen even zetten, het lawaai van op binnen, zo gezegd. Allee, tot in het volgende stukje, gast. Voordat we hier aan gaan zetten, ik heb mijn neus aan neus gezet. Kijk, en mijn kopijn zit daar, dat is een zeteltje. Je pees ook dat er al gaat passeren. Nu al iets wat. Kijk, neus aan neus en altijd weer een kapot zo. Dat is ook nog iets wat speciaals, hè. Oei, oei. Dat is pas meer welke. Ah, kijk, nu zijn. Hopla. Dat is ook nog iets speciaals, hè. Ik ga ook de moteurs filmen, gast. Nou, weet ik ook, hè. Ja, voilà, kijk. En nu ga ik de moteurs filmen, hè. Kijk, ik hier zijn. Dat is dus een 6-cilinder 2 liter. Hè. Proper, hè. En dat is dus een 6 liter 2,5. Oeh, en dat ligt daar rechts. Dat ligt u nog rechts gasten, of zo dat ze nog met dildos gedraaid staan. Enfin, zwart, ik ga daar nog een keer moeten uitplussen. Ja, ik zeg ook geen zet slim, nee. Allee, nu gaan we echt een toertje gaan rijden, hè. Salut, hè. Waar is die nutknop hier? Ah, hier. Jongens, we zijn nu aan boord van de BMW E30 320 zonder middendemper. En moet maar een keer rustig genieten, hè. We gaan hier proberen dat een beetje stabiel te doen. Hebla. Hey, dat is een machtig lawaai, gasten.
Oh, dan draai, moet een beetje wringen, zegt hij. Jebla! En nu ga ik ook nog even filmen als hij passeert bij ik. Oh, aan willen zetten. Nou, ook ziek zijn. Allee, tot het volgende fragment nog een keer. Ja, gasten, kijk, ik sta hier nu de banen. Kijk, je gaat daar nu draaien. Ik weet niet of je dat kan zien, verzekerd niet. Maar je bent nu aan het draaien en je gaat weer een keer naar willen zetten. En ik ga dat hier toen proberen voor zo stabiel mogelijk te filmen. Nou, ja, kijk, daar wil ik een stabilisator gekocht. Moeten we dan een keer kijken hoe dat marcheert. Want ik ken het er niet van. Eerst dat, eerst dat. Met je met een spel, niet? Ja, dan maakt hij nog een beetje nest. Weet je wat het probleem was een beetje is? Op de camera klinkt dat los van, zeg maar, ja, veel stiller dan in het echt. In het echt je voelt dat echt zo door je liefdaven en ik vind dat zalig. Nu iets wat, de autokenners gaan dat weten dat dat zo op camera ook zo moeilijk is voor lawaai te pakken. Nu goed, op camera vreest ook wat chic klinkt. Hallo, je gaat in vrees nog een keer weer komen nachttrekken, anders sta ik hier ja, te voeten. Ik hoop dat hij nog een keer weer gekeerd is. Ja, jij is aan het draaien. Cora meer afkomt, Cora meer afkomt. We gaan ook nog een film dat nog afkomt. Wie weet heeft nog een keer gaan zijn. Kijk de carrière. Hé, je hebt nog een huis. Hey gasten, dat is niet de kram, hoe wordt dat trekt, hè? Nesse, dat was dus de vlog. Ik ga je verzekeren, we zijn van plan voor roadtrips te doen, naar meetings te gaan, weet ik veel wat we nog gaan doen. Met andere woorden, stief veel content voor de YouTube video's. Dus, ik zou zeggen, vergeet zeker niet te abonneren als je dat eind in de derde of als je een beetje van auto's, als je een beetje bezig bent met auto's, abonneert. Doe ook een keer een duimpje omhoog, reageer ook een keer naar wat we een keer moeten gaan. En allee, tot de laatste keer gasten. Ja, bedankt.